De familie van Opstal uit Wüstwezel is op vakantie in Weißensee in Oostenrijk. Daar duiken ze geregeld van bruggen en rotsen het water in, maar dit keer liep het mis. Zoon Max nam een kijkje op een springplatform op een rotsformatie op 18 meter hoogte. Het platform klapte los en vader Tom zag zijn zoon de diepte invallen. We zijn eerst een meter of acht gevallen, tegen de rotsen gekomen met zijn rug en dan tot in het water. Dan heb ik hem uit het water gehaald. Ik ging het dan toch wel overheerst, dat is van oké, ja, hij moet terug om wal geraken. Hè. En dat is eigenlijk zo, hetgeen dat dan het hardste speelt natuurlijk, hè. Dat is overleven. Hè. Tom kon zijn zoon uit het water redden. Het mag een mirakel heten dat de 17-jarige Max de val heeft overleefd. Ik dacht op het moment dat hem viel dat het slecht ging aflopen, ja. Het was toch 18 meter hoog. En ja, het was ongecontroleerd dat hem dan viel. En ik vreesde in het begin echt wel voor het ergste. De politie, samen met de Alpine politie, die zijn dan nu aan het onderzoeken van hoe dat komt dat dat niet opgeklapt was en dat dat wel toegankelijk was. Hè. Dus die vinden dat ook wel raar natuurlijk, dat toegankelijk was. Hè. De familie blijft nog tot het einde van de maand in Oostenrijk. De eerste dagen mag Max nog niet terug in het water, maar dat hij snel opnieuw zal duiken is wel zeker.